Ze joggen nu weer op sneun op het hoofd bij de tjerken van Idaart. Er zit hier een gat in de groen. Onder een oud betonplaat met grijfstenen erop. En onder dat gat zit dit. Grijfkelders. Net 1 of 2, maar 10. En die zonder er nevens onderzoek hielden al met wijzen. Een paar dagen later leidt de bekisting ook leer van een nieuwe betonplaat. En had het tjerken het even drok met deze vindst. Nou, we dwaanden het gebied hier even te egaliseren, omdat er een nieuwe betonplaat op komen moest. En toen skrabben het bakje van de kraan over het gewelf heen. En toen vonden we wat stenen onder en ontstond er een gat. En toen wisten we nieuwsgierig van wat is daaronder te vinden. Is het dan toch een grijfkelder? Dat er bij dit oude stek en onder deze grijfsteen mensen haar een laatste reisplak vonden, dat wie wel bekend. Elsen hier toch daarbij om gewone grijven en net om grijfkelders. Dat is wat nice. Nou, het bleek dat er dus 10 grijfkelders waren van 2,30 lang, 1 meter hoog en een meter breed ongeveer. En dat vieren we op een regel in 2 rijen. Zo'n plakje in een kelder krijg je net samen vanzelfs. Nou net en ik net in begin 1800. Dat waren vooral wat bestuursambtenaren, onder andere een Grietman Bergsma die het hier leidt. En een heel paar van hun familie. En dat zijn familieleden die hier vaak op Friesma staat wennen. Maar deze mensen binnen nou ook net zo wichtig dat je meer maat met deze vindst. En dat betekent dat het juster en de rest waarom binnen in de grijfkelders.